De stichting Bont en Blauw heeft gisteren certificaten uitgereikt aan de trainees van de training Budgetteren en Communiceren binnen het gezin. De certificaatuitreiking heeft plaatsgehad in het jongensinternaat de Elisabethshof. Ook de uitslag van het Popchipatukamp 2018 is bekendgemaakt. Lydia Nok, voorzitter van Bont en Blauw, complimenteerde de Popchipatu-ouders voor hun participatie. Zij hebben gedurende 3 dagen de volledige verantwoordelijkheid gedragen over een aantal kinderen. Ook hebben ze tijdens het kamp veel geleerd over onder andere persoonlijk leiderschap, budgetteren, communiceren en de ontwikkelingsfasen van het kind. Nok gaat verder in op het Popchipatu-principe. Er werd eten klaargemaakt op houtvuur en hoe klein die pot ook was, iedereen kreeg een klein beetje uit die pot. Dat betekende dat je door die Popchipatu leerde samen delen. En die pot kwam niet zomaar tot stand, want je had olie nodig, je had suiker nodig, zout nodig, je had rijst nodig. Allerlei dingen had je nodig om te komen tot een heel lekker gerecht. Iedereen droeg bij aan wat er allemaal nodig was. Saamhorigheid, mededeelzaamheid, verdraagzaamheid. Dat zijn allemaal dingen die terug te vinden zijn in dat ene kleine spelletje dat wij Popchipatu noemen. Nok haalde verder aan dat het project Budgetteren en Communiceren binnen het gezin alle rechten van bestaan heeft en dus voortgezet zal worden. Humphrey Bent, de manager van het Kennis- en Expertisecentrum Suriname KES, gaf aan dat de stichting Bont en Blauw zich continu ontwikkelt. Daarmee noem ik dat een lerende organisatie. Mevrouw Nok die verstaat de kunst om mensen die deskundig zijn, professionals, bij elkaar te brengen. Ik denk dat daar de kracht zit, bestuur van Stichting Bont en Blauw. Daar zit de kracht van Bont en Blauw. Ik zie die organisatie steeds groeien. Goede financiële verantwoording, goede coördinatie van de trainingen. Ja, wat er allemaal gedaan wordt met leerdoelen en evaluatie en de mensen die straks een certificaat gaan krijgen. Die krijgen, waarschijnlijk gaan ze het nog niet begrijpen, totdat ze in het leven zelf terechtkomen. En ze een cv hebben waarop ze kunnen schrijven, ik heb een training gedaan in developing the leader in within you. Humphrey Bent, manager van KES, gisteren tijdens de feestelijke uitreiking van de certificaten van de training Budgetteren en Communiceren binnen het gezin, georganiseerd door de stichting Bont en Blauw.